ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Smurfacadabra, er zit niks in mijn mouwen. Behalve een bosje bloemen voor jou, kleine Sassy. Kwekkende kevertjes, Opie. Met al die tovertrucs wordt u vast nummer 1 vanavond. Bedankt, Sassy. Maar ik weet zeker dat iedereen het goed doet. Nou, ik ga optreden met mijn kikkertje. En ik ga proberen te jongleren. Oeps. Ik wist niet dat Open zoveel verborgen talent had. Wat ga jij doen, lolsmurf? Dat zeg ik niet, het is geheim. Nou, ik, brilsmurf, laat iedereen stom verbaasd staan met mijn optreden als gedachtenlezer. Lolsmurf zal wel weer dezelfde vervelende moppen vertellen als elk jaar. Het is maar goed dat je mijn gedachten niet kunt lezen. Neem zoveel hout als je wilt, lolsmurf. Ik ben klaar met mijn muziekmachine. Bedankt, knutsel. Jay, wat zou hij toch maken? Wat het ook is, dat zal er nog grappig uitzien. Escargogo, ik zal vast elke smurf verbazen als ze zien dat ik de wereldsnelste skiller ben. Mag ik wat verf lenen, schilder? Natuurlijk. Welke kleuren? Allemaal. Sacrebleu groen. Die lolsmurf is een kleurrijke smurf. Ik heb voor iedereen een kostuum, maar dit past jou toch nooit. Geen zorgen, kleermaker, het past precies. Driftige toont ons zijn kunst op het slappe koord. En als uitsmijter is de laatste artiest die optreedt... de verbazende brilsmurf. Verbazend, gewoon verbazend. Wanneer is het lolsmurfs beurt, grootsmurf? Ik heb lolsmurf nog niet gezien. Wie wil lolsmurf nou zien? Dat kennen we toch al? Stil, jij kleine blauwe babbelkaos! Rennen, het is Gargamel! Lolsmurf, dacht ik het niet. Ik was niet, dat was hij! Lolsmurf, ben jij niet een beetje te oud om met poppen te spelen? Wie noem jij daar een pop? Kleine blauwe barbaar? Jij! Jij mag Lolsmurfs pop praat! Klengel, klengel, klengel. Poppen kunnen niet praten. Het is toch overduidelijk dat er iets in die pop verstopt zit. Dat kan niet, brilsmurf. Lolsmurf praat gewoon met zijn buik. Jay, je kan met mijn mond spreken. Maar hoe praat je met je buik? Door te oefenen, driftige. Het duurde heel erg lang om het goed te leren, maar het was het wel waard. Een Gargamelpop is veel te onsmurfig voor een talentenshow. Volgens mij krijgen we met die pop alleen maar moeilijkheden. Die leeghoofden van de tovenaarsbibliotheek bleven maar klagen. Alleen omdat ik een paar eeuwen te laat was met terugbrengen. Gelukkig mocht ik toch nog dit nieuwe toverboek lenen. Duizend en één spreuken om uw vijand te vernietigen. Ik kan niet wachten om... Oh, eet maar, als je Azel, niet op. Dit lijkt wel een smurf. Ik ben echt een boze en gemene tovenaar. Je haalt me de woorden echt uit de mond, hoor. Hoe durft die blauwe bunzing mij na te doen? Ik zal hem eens even een lesje leren. Goed zo, kikker. Zit. Rennen de ratten. Kom terug, kikker. Ik help je wel even, Sassette. Ik zal die kleine grappenmaker. Die pop brengt me op een idee. Eens kijken. Paarden, pantoffels. Ah, hier staat het. Poppen. Popje, popje op de grond. Kom tot leven en loop in het rond.
Als de smurfen zich vermaken, ga jij vandaag hun huisjes kraken. Wow. Met deze pop krijg ik eindelijk alle smurfen. Bedankt voor het vinden van mijn kikkerlolsmurf. Graag gedaan, hoor. Zullen we in de zomer bij je? Als we niet gewoon naar het dorp gaan, komen we te laat voor de talentenshow. Stel je voor, Azrael. Straks is het bos vol met dakloze smurfen. Zo voor het oprapen. Ik moet mijn grote lachboek vinden. Iedereen bij de talentenshow zal zich blauw lachen om mijn grappen. Het moet hier ergens liggen. Eindelijk. Ik dacht dat die ellendige blauwe hyena me nooit los zou laten. Dit is een pop die ellendige smurfen te slim af gaat zijn. Grand Prix. Dit is werkelijk mijn grootste misterwerken. O, schilder, kom eens kijken. Riep iemand mij je? Nou, de plumen, ze zijn alweer weggegaan. Oh, vis-à-vis. Er is hier iets geks aan de hand en dat kan maar één smurf doen. Lol, smurfen. Oh, wat smurfig. Er is hier een kostuum voor iedere smurf. Nou, ik moet nodig wat veranderingen aanbrengen. Alle sterren en manen, al mijn kostuums zijn aan repen geknipt. Er is hier iemand met een raar gevoel voor humor. En ik weet wel wie dat is. Hé, driftige. Waarom kom je straks niet langs om de schaal uit te likken? Snel verrouw, ik kom eraan. Je bent er zo in vogelvlucht. Driftige smurf, je mocht de schaal uitlikken, niet opzetten. Aha, ik heb het. Het grote lachboek. Hé, waar is mijn pop nou? Hij moet uit het raam zijn gevallen. Hé, wat is dat voor een grap? Mijn pop leeft. Ik heb nou niet meer nodig. Hé, wacht eens even. Lolsmurf heeft mijn huis vernield. En mijn koorts. Mijn taartbeslag. En al mijn kostuums zijn verknipt. Ik wist dat Lolsmurf met die pop onsmurfige grappen zou uithalen. Dit is rustig, rustig, smurfjes. We weten niet zeker of Lolsmurf het wel gedaan heeft. Grote smurf heeft gelijk. Laten we die grappenmaker zoeken en het hem vragen. Hé, hey, kom terug. Wat gebeurt er allemaal? Lolsmurf! Kijk niet naar mij, hij deed het! Het spijt me, Lolsmurf, maar deze keer ben je te ver gegaan. Ik denk dat ik je niet aan de show laat meedoen. Jammer, Lolsmurf, het is je eigen schuld. Het is allemaal jouw schuld. Door jou mag ik van grote smurf niet met de show meedoen. Dat heb ik niet gedaan, maar Gargamel. Gargamel? Wat heeft die ermee te maken? Hij heeft me levend gemaakt, kleine pestkop. En ik ga nu het smurfendorp vernielen. Oh nee, dat doe je niet. Blijf van me af, kleine blauwe wezel. Zo, nu moet ik iets vinden om hem te stoppen. De andere smurfen zullen me nooit geloven, tenzij ik gauw iets vind om de spreuk tegen te gaan. Ik weet het. Kom mee, vlooie baal. Het bos moet nu vol zijn met dakloze smurfen, dankzij mijn popje. Ik ben zo geniaal. Ik hoop dat Gargamel niet om mijn vermomming moet lachen. Want ik moest het wel. Hé, hey, dit wordt makkelijker dan ik dacht. Er is niemand thuis. Dit is precies het boek dat ik nodig heb. Die ellendige smurf zal je voor betalen. Kauw! Wat bewaart hij hier eigenlijk? Oh, ik zal hem... ik zal hem bedanken voor dit uitstekende duivelse plan. Hier is de spreuk waar ik naar zocht. En jij bent die pop waar ik naar zocht. Nou, wandelend houtblok, heb je het smurfendorp al vernield? Natuurlijk heb ik dat.
Waarom kan ik dan geen smurf in het bos vinden? Dat is raar. Je bent wel heel erg gegroeid sinds de laatste keer. Wat? Jij bent geen pop. Jij bent een smurf. Ik moet er maar eens vandoor. Kom terug, kleine blauwe dief. Je kunt deze keer toch niet ontsnappen. Stop! Wat je maar wilt, Gargi. Dat was grappig! Wow, ik haat smurfen! Lolsmurf mist een goede show. Was je niet een beetje te streng tegen een grote smurf? Ik denk dat Lolsmurf moet leren dat sommige grappen niet leuk zijn. Ik moet die pop tegenhouden. Oh nee, de pop is weg. En al mijn verrassingsdozen ook. Mooi, dat was de laatste. Hoi meneer Pop, waar is Lolsmurf? Geen idee. Oh, jammer. U kunt zelf spreken. Dat moet ik grote smurf gaan zeggen. Het is te laat. Het dorp is verloren. Als ik aan dit lint trek, worden alle huizen opgeblazen. Alle smurfen, de pop leeft. Nog één stap en ik blaas het hele dorp op. Hoewel, ik denk dat ik het toch wel doe. Oh nee, mooi niet. Wow, ga van mij af. Luister, pop, naar wat ik zeg. Jouw toverkrachten zijn nu weg. Smurf, Roo! Lolsmurf, red het dorp! Ik vind dat we Lolsmurf onze verontschuldigingen moeten aanbieden. Hoera voor Lolsmurf! Een held zijn is best leuk, hoor. Als een hulpvaardige vrijwilliger uit het publiek mij wil helpen, zal ik, Brilsmurf, u mijn gedachtenwies-talenten demonstreren. Lees mij maar, kleine blauwe babbelkoos. De pop, hij is weer gaan leven. Hey Brilsmurf, hoe vind je mijn nieuwe marionet? Heel geestig, Lolsmurf, heel geestig. Tjee, zei ik iets verkeerd?